Tokio 1964. Tokio 1964. Mentozo's Olympic Review. Nu zullen de beelden vervuld werden die de zwaardvechter gezien heeft. Remun 1964. En daar komt de brevendreiger die aanbelt bij de Mentozo Brothers in de Kloosterwandstraat. Daar komt een telegram. Wat zal het zijn? Jozef nummert aan. Pieter komt erbij. Hij wrieft zich in de hen. En dat is een voor Mentozo Broers Remun. Wilt gij naar de Olympische Spelen als judoka? Afzender Remuns Olympisch Comité. Jozef Kiek. Ze geven zich hen. Ze zijn het eens. Maar er zal betaald moeten worden. Er zal meer en meer betaald moeten worden en het moet gaat opleveren. Voor niks gaat alleen de zon op. En de broers zijn het druk. Wem betaalt dat grapje? Wat zit eraan? Mentozo's. Wie eenvoudig zijn dit woord en wie terecht? De heren zitten nu in hun salon. En ze bespreken de kansen. En het antwoord laat niet lang op zich wachten. $3000 gulden de man en verder alles vrij. Dat betekent ook de schermetskes vrij. En ook het warme water wat nodig is in Tokio voor te scheren. Verder alles vrij, alles inclusief. Wat moet er nu omgaan in het centrale zenuwstelsel van de Mentozo's, wat hier uiteens split. Ze nemen het aan zich aan en daar vertrekken ze in het paleis van de Nuul. De vorst hadden weer, dat zijn de Mentozo's, dat is coach Pierre en dat is coach Harry. En ze stappen in een van de meest luxueuze automobielen van het westelijk halfrond. Achterin in de open lucht als grote helden gaan ze weg. De stad sleupt, de deuren werden gesloten en de eerste etappe zal nu gaan beginnen. In stilte wordt een troon weggepinkt, mensen rennen al en daar zie ik kleine kinderen die later als grootvader zullen zeggen tegen haar eigen poeten: Menke, ik heb de Mentozo's zien vertrekken naar Tokio. Ze zijn gekomen op de luchthaven in Beek, waar de antennes naar de hemel wijzen en daar komen ze dan, de Mentozo's. Ze stappen in de wagen van Sonny Minage Grise, monsieur Leonneke van Wilik. Hij hield het portier open, er wordt gezwijd met Tokio door uitbundige supporters en nu gaan de Mentozo's bij de Shell benzine halen. De statiekaros riet langzaam en waardig over het plaveisel van het vliegveld en het zal niet lang meer duren. Dan gaat de reis beginnen. Sonny Minage Grise Leonneke hulp de verzoete voituur. En daar gaan ze dan nu naar de douanehal. Ze poseren voor de fotograaf. Dit is de foto die in duizenden albums komt te staan. Coach Harry de wies op zijn sneeuwwitte gedeelte van zijn boezem. En er komt de vogel naar buiten. Zo vuil hebben een vogel en ze allemaal hebben een vogel. En zo weinigen is het gegeven er een eigen vogel achter zich aan te trekken. Maar ze trekken hem nu, het ijzeren machine, waar ze met door de wolken zullen scheten op weg naar het verre Tokio. Daar gaan de Mentozo's. Ze zijn eenvoudig gebleven. Wij zullen zijn lakeien niet dat ding hebben laten trekken, maar de Mentozo's zijn eenvoudig gebleven. Ze schamen zich niet voor de regen. Ze gaan onder de vleugel staan van die ijzeren kloek die er weg moet vliegen. De vorst kijkt of alles klopt. En het klopt wie het nog nooit geklopt heeft. Alleen klopt de vleugel van het machine te hel op de heu van Harry en van al die jonge men. Het moment van afscheid is gekomen. De vorst sjoegelt hen. Ja, we zullen paalaaien. Ze gaan blind met daarachter in Tokio. En hoe persen ze zich in het vliegmachine in de vogel.
Te persen zich erin. Het machine wat zo vuil te verdragen zal krijgen als coach Harry zijn 275 kilo door het vuil te zware deur kunnen binnen moet friemelen. En het is gebeurd. Daar gaan ze dan. Daar gaan ze. Jozef moet sturen en hij stuurt met losse hen wie het gezet. Hij stuurt met losse hen. Achterklaats naar een deur toe, of open, misschien had hij een kogel naar buiten moeten gooien. En nu zijn ze vertrokken. Nu vliegen ze over bergen en vanzelfsprekend over dalen. En je ziet de twee sprieten van de antenne waar nu een zeer misselijk bericht binnenkomt. Mijn Tozo-broers mogen niet vechten om het Olympische goud, want het zijn professionals. Ze hebben geld aangenomen, 3000 gulden de man. Maar ze mogen als eregasten in Tokio zijn. Tokio waar ze nu zijn aangekomen. En waar de Tokio'se busserieën, het wemelt er van de mensen. Iedereen heeft vrij. De stad is schitterend verlicht. Alle vlaggen van Europa die hangen boeten. En hier zijn we dan in het stadion waar het gevecht zal gaan plaatsvinden. Tussen Geesink, die niet mag vechten tegen de Mentozo's en die zich nu moet behelpen met Kaminaga. En de jong van de naaie Kaminaga. Het inleidende geknoevel is nu begos. Dit is nog niet het valse wat je nu ziet. Ze zien zich aan het inwerken, schuifelen. En de keizer die kijkt en hij denkt, ach, vanavond weer 2 aspirintjes. En nu zijn ze nu voor de grond aan het schuiven. De scheidsrechter komt erbij om te kijken of er niet kunt helpen. Maar het hulp allemaal niet. Jozef Mentozo geeft vakkundige uitleg aan de keizer. Pieter Mentozo ving ook een woordje met. En Harry die zit daar, de hen gevaaid, te kijken naar het gevecht dat verder volop. Wat kunnen die jongens zich toch afbeulen? Wat was dat schoon geweest als nu broer Minten in de ring was geweest. Broer Mentozo. Daar zijn ze weer aan het werken. Ze zijn toch zo vlot. Ze gaan wie de uil, gaan ze, over het canvas. Jozef Mentozo kan zien zenuwen ook amper de baas. Hij dacht, dat was een snapje voor mij geweest als ik nu had mogen meedoen. Die had ik judo geleerd, die man. Kijk. Het duurt niet lang meer het gevecht. Harry bijt de rozenkrans. Dit is het leef aan leefwerk. En hoe duidt Geesink alsof er gewonnen heeft. De andere vindt het sneu. Geesink bloot als luchtige editie zit er hier nu optreden. Iedereen klap. Iedereen klap. Er werden hen geschuddeld, ze stonden op een chavotje. En alle mensen die staan nu op omdat ze meug en stief zijn geworden van het zitten. En er wordt het nationale lied gespeeld. De minste zwijt zo goed. De vlaggen gaan omhoog zonder dat verzet dat er even aan trek. En dit is het gevecht in de keizerlijke dojo. De troostprijs aangeboden door de keizer. De Mentozo's tegen nog betere. Tegen Harakiri. Hier is Jozef Mentozo die zich voorstelt. En hier is Pieter Mentozo die zich voorstelt. Dit is coach Pierre. En hoe komt Cohen dan alles, coach Harry naar voren. Je ziet achter op zijn rug staat het coach in de originele veldelijke spelling. En daar trippel, trap. 2 Japanse geisha's en elastiekjes in het poppenspeel. Ze bieden 2 Japanse taarten aan. Die Mentozo's nemen ze dankend aan. En hoe ziet je dat ook grof geboede mensen elegant kunnen zien. En zich soepel kunnen bewegen. Kijk maar eens naar coach Harry. Dit zijn de Japanse taarten. Ik heb denk andere taarten gezien. Maar geen Japanse. De keizer onderhield zich met de geisha's. We voor tot stand komen van de Fildikos. En hoe gaat het gevecht beginnen?
Jozef Minte tegen Harakiri, een nauwkummerke uit de Japanse vechtkunst. Ze rollen wie kult ze met been over het Olympische canvas van de Japanse keizer. De scheidsrechter meut zich ermee en het gevecht gaat opnieuw beginnen. Scheidsrechter heeft een handje op, die moet zich lochten. Ze stampen zich tegen de schenen, dat wie ziet, dames en heren, het is ons niet bij te haaien. Scheidsrechter heeft het ook zwaar, krijgt het dadelijk nog zwaarder. Dan pakt Harakiri zich de scheidsrechter en de coach. Japanners hebben altijd kalk bij de hand voor zo'n gevallen. Typisch Japanse kalk. Keizer is uitgesproken over de fil de kos. Er wordt gebogen. En nu Tokyo Bill en Pieter Mentoso. En Pieter die past nu de 15e groep tot de beenworp toe. Coach Harry geeft hem poetsen. Scheidsrechter zet. Mocht niet. Stamp hem zeer terecht tegen de schenen. Opnieuw. Dweulissen gaat opnieuw beginnen. Let eens op dat schenenwerk. Daar liggen ze. Klaats Cornelis. Geef er een veeg. En nu Pieter Mentoso duidelijk gewonnen. Oprecht eerlijke mannelijke omhelzing. 2 uitgelaten sportmensen. Keizer zegt, het is fout met de fil de kos en het waren 3 aspirintjes vanavond. En nu wordt de hilariteit algemeen. Dit is de jam session van de judo. Alles tegen alles en alles moog. En hier zeker de Mentoso's wie ze de vlag hijsen op Iwo Jima. En nu gaat de coach een hoed liggen aan de keizer en vooral aan de meisjes. Wie het is gegaan allemaal. Coach Pierre. Dit doet het niet alleen om een demonstratie te geven, dat is duidelijk. Keizer begreep het volkomen. Gaat het vanavond nadoen. Coaches in het niet eens. En klaats de head coach Harry zijn saus te pakken. Coach Pierre kunt zijn een lach amper haaien. De lach geeft hem over. De keizer is er nu gedicht aan het bedenken. Een sonnet. Klaats. En daar, coach Harry, wordt ingezeep. En daar zien voor hem het beeld van de 20e-eeuwse mens. Wie onze zwaardvechter het zich moet hebben voorgesteld. En een krachtige mens, en een krachtige zoon. Van een sterk volk in de 20e eeuw. Niet slap wie de Romeinen, maar veerkrachtig en vitaal. De vechter waar Limburg trots op is. Daar staat erop. Hij herrijst wie een phoenix en veld weer weg. Dit is dan de 20e eeuwse mens.